Frederik Adolf Heuver. En als je hem ziet, dan denk je gelijk aan bromsnor. Maar dat is niet helemaal zo, maar wel de haardracht, de snor en de knevel, die waren destijds gemeengoed. Zowel voor veldwachters, onderofficieren en officieren. Hij kreeg toestemming om te gaan leren om naar de KMA te gaan. En hij was heel erg betrokken bij dat, want hij heeft eerst eens even uitgezocht welke school nou de meeste kadetten afleverde aan de KMA. En dat was een kostschool in IJsselstein. Dus hij naar IJsselstein getrokken. En hij ging tussentijds van school veranderen en hij ging naar de kostschool in Geertruidenberg. Dit gebouw, en dat stond goed bekend, want het maakte zelfs reclame in die tijd dat ze opleiden voor universiteit en de KMA. Het was een goede school, want op 18-jarige leeftijd dan gaat Heuver toelatingsexamen doen hier op de KMA in Breda. En jawel, hij slaagt met uitstekende cijfers. Tijdens zijn verlof in 1870, dan komt hij thuis bij zijn vader en moeder. En tijdens die periode breekt de Frans-Duitse oorlog uit in 1870. Hij is naar zijn vader toe en zegt: vader, ik wil graag in de voorste linie strijden als de regering een beroep op mij doet. Gelukkig had Nederland geen partij, nam niet deel aan die oorlog. Wel is hij nog als kadet in Den Helder bij een mortierpeloton ingedeeld, want ze waren wel extra alert. Hij wordt dan tweede luitenant en gaat naar Naarden, naar de vestingartillerie. Hoogwaarschijnlijk in de Oranjekazerne, maar helemaal zeker is dat niet, want er waren tig kazernes in Naarden. Misschien een jaar nadat hij, nog een jaar nadat hij in Naarden is, een verzoek indienen dat hij naar een academische stad wil. En dat wordt hem ook gegund. En hij komt in Utrecht, precies zoals hij wou, in een hoyel of vestingskazerne te Utrecht, zijn tweede standplaats. En hij komt in aanraking met Salomon Muller. Salomon Muller is dan archivaris van de gemeente Utrecht. En dat is ook eigenlijk de man die wordt gezien, die de liefde voor historie en archieven en oudheidkunde bijgebracht heeft bij Heuver. Hij slaagt weer met briljante cijfers en hij mag kiezen waar hij naartoe wil. En hij kiest voor de veldartillerie in Arnhem, in de Willemskazerne. Maar achteraf is dat niet zo'n goede plek geweest, want na een poosje moet hij op oefening. En hij moet oefenen op de Roosendaalse heide. Nu had hij gehoord dat de Roosendaalse heide het stikte van de konijnen holen. En dat het zeer gevaarlijk was om daar met de paarden te oefenen. Hij zegt dat aan zijn meerdere, maar helaas, zijn meerdere doet daar niets mee met de gegeven. De oefening gaat door en Heuver die wordt van zijn paard afgeworpen omdat hij zijn paard met zijn rechterachterbeen in een konijnenhol trapt. Dat komt er op 10 maanden hospitaal te zitten met een, zoals het mooi heet, onvolkomen enkel. Oftewel een stijve enkel met heel veel infecties. Hij komt tot de conclusie dat hij het leger uitgaat en hij vraagt vrijwillig op eigen verzoek ontslag uit het leger. En hij krijgt naar zijn zeggen een riant pensioen. 900 gulden per jaar. Is dat veel, zou je zeggen? Ik heb me laten vertellen dat de burgemeester in die tijd van Hattem 700 gulden verdiende. 29 september 1989 overlijdt zijn vrouw, Clara Gerwin. En een jaar later trouwt hij alweer hier in Hattem met de barones van Heemstra. De barones van Heemstra wordt algemeen gezien als degene die hem naar Hattem heeft gelokt. De barones die schrijft dan in een brief, een verjarenbrief zoals het mooi heet, naar Wilhelmina in 1892, dat zij van plan zijn om naar Hattem te verhuizen. En in september 1892 hebben ze dan het Hoge Huis gekocht. En het Hoge Huis, dat stond mooi, 10 kamers, zolder en kelder niet meegerekend. Dus ruimte zat. Hij gaat al gelijk aan de gang, want in 1893-94 gaat hij al met de opgravingen bezig hier op de Gaasberg. Inmiddels heeft hij dan ook al een aanvraag gedaan voor de Tinnepleinopgravingen. En u ziet hier in de krant de advertentie, daarin wordt gezegd dat hij toestemming krijgt.
In 1896 was de kerk klaar en hij schreef daar een heel mooi boek over. En dat boek, dat had hij klaar en die bood hij aan de Stichting Gelre. Stichting Gelre is een oudheidkundige stichting die hij mede had opgericht. En hij bood dat boek aan en het bestuur zei, dat boek is te dik. Dat is te duur voor de drukker. Hij moet dunner. Nou, zei Hoven, dat gaat hem niet worden, want dan gaat de rode draad weg. Dus, zei Heuver, hoeveel moet ik bijbetalen om dat boek toch te laten drukken? Ik weet niet hoeveel dat hij bijbetaald heeft, maar ik weet wel dat boek er is gekomen. Hij loopt dan zo eens een keer in Hattem door het park heen en hij ziet daar een mooie bloembak. En hij komt erachter dat de bloembak wel een heel bijzondere bloembak is. En hij haalt hem terug naar de kerk, want het blijkt een Romaanse bak te zijn. En hoogwaarschijnlijk het doopvont uit de eerste kerk die hier stond. Het is Bentheimer steen en is uit één stuk vervaardigd. En is in 1900 weer in de kerk gezet. En in 1959 is weer als doopvont in gebruik genomen. De Dijkpoort, ons plaatje van Hattem, nog tot op vandaag aan toe. Ook daar heeft Heuver zijn best voor gedaan en heeft het voor elkaar gekregen om samen met Kuipers, de beroemde architect, om hem weer klaar te maken. En gelukkig dat hij er nog staat. Maar wat hij wel goed kon, dat was promotie. Nou, misschien moet ik een keer uitnodigen op tip. Want promotie maken kon hij. En dat gebruikte hij zijn netwerken voor. Want een kruidentuintje in het Openluchtmuseum, daar nodigde hij de minister Kan uit. En daar kwamen alle landsbladen en alle bladen kwamen eraf af. Want er was toch wel wat dat er een minister op bezoek kwam om dat kruidentuintje te openen. Hij kwam in de kranten, mensen lazen dat weer. En zo kreeg hij toch gestadig aan gemiddeld zo'n 35.000 bezoekers per jaar. En dit is dan uiteindelijk het resultaat van zoals dat we het nu kennen. Hij krijgt te horen dat er een kasteel te koop is. En als hij niet gauw een koper wordt gevonden, dan wordt hij afgebroken. Het is het kasteel Doornwerth in Arnhem. Dichtbij Arnhem. Dit is ongeveer de situatie in 1913. Mooi, keurig gerestaureerd. En hij heeft daar al een heleboel verzameld voor wat betreft zijn artillerie. Want het begint met een artilleriemuseum. Wat gaan we openen? We gaan het openen. We halen prins Hendrik erbij. We halen de hele legertop erbij van die tijd. Ja, de baron Voorst. De generaal, majoor Tonnet. Daar is de Tonnetkazerne nagenoemd. De commandant van, moet ik even spieken. De kolonel van Heum van Bronbeek. Met zijn lange baard. En die openen dat in 1913. Zo ziet het er nu uit. Ja, Heuver bemoeide zich overal mee. En ook hier heeft hij heel wat werk aan gezet, want er moest een monument komen voor Thomas aan Kempis. En Heuver die ging daar weer vol in. En zijn vriend, de architect Kuipers, die heeft dit ontworpen. En dat stond eerst op een andere plek, maar ik denk dat iedereen deze wel eens gezien heeft op de Agnietenberg bij de begraafplaats. Daar staat hij in zijn volle glorie. En ook daar heeft Heuver een leeuwendeel in gehad. Het mooiste plekje waar je kunt vieren bij hem, dat is in zijn kasteel Doornwerth, zijn legermuseum. En hier zit hij dan samen met zijn vrouw, de barones van Heemstra, geniet hij van alle aandacht. Zijn vrienden en de medewerkers zetten hem daar in het zonnetje en hij wordt bevorderd tot generaal-majoor. Er wordt een steen van hem onthuld en deze foto heb ik gemaakt in het nieuwe kasteel en je ziet al die donkere plekken. Want deze steen is teruggevonden in de puinhopen na de oorlog en ze hebben hem weer netjes gerestaureerd. En er staat gewoon op, den geschiedvorscher en oudheidskundige F.H. Heuver op zijn 80ste verjaardag, 14 april 1930... zijn talrijke vereerders en medewerkers. Ja, dan 1931. De barones overlijdt op 28 maart 1931. Zelf heeft hij een slechte gezondheid en kan niet aanwezig zijn bij haar begrafenis. Hij verkoopt de woning aan het Groene Kruis en gaat bij zijn dochter in Zeist wonen. Zelf overleden op 7 oktober 1938.
Hij is ook in Hattem begraven met alle eer die hem toekwam. En als hij achterom zou kijken naar zijn leven, dan had hij in zijn eigen rare taaltje gezegd: "Het gaat goud gegangen. Ik ben niet oncontent." Dank u voor uw aandacht. Meneer Kessing, je bent coördinator voor het toeristisch informatiepunt hier in Hattem. Het jaar 2017, hoe is het geweest? Het is een leuk jaar geweest. Het is een feestjaar geweest. We bestonden 10 jaar. Dat hebben we ook met de vrijwilligers uitgebreid gevierd. We hebben een goed jaar gedraaid in de zin dat we meer bezoekers hadden. We hadden er 1000 meer, van 14.000 naar 15.000. We zijn 9 maanden per jaar open, dus dat was best wel aardig wat meer. En we hebben ook meer mensen door de stad heen geleid. 100 meer dan het jaar daarvoor, door de stadsgidsen. In de wintermaanden dan doe ik dat met de stadsgidsen, dat ze een aantal lezingen krijgen, zodat ze up-to-date blijven, zeg maar. Het is voor hun natuurlijk ook leuk om met hun hobby bezig te zijn. Dit keer ging het over generaal Heuver. En ik neem dan gelijk even de gelegenheid te baat om ze bij te praten over de dingen die gaan gebeuren, zoals de nieuwe evenementen dit jaar. Wat zijn dat? Wij hebben dit jaar evenementen vanaf de maand mei. April vervalt dit keer, maar we hebben wel een goed gevulde evenementenagenda. Dat betekent dat we in mei de kunstmarkt hebben, in juni de langste dag, in juli Happen in Hattem, in augustus de rommelmarkt, in september een mini-uitvoering van Opus House of Music, Open Monumentendag en Dikke Tinnenfestival. In oktober Heisa in Hattem, dat hebben we een paar jaar niet gehad, maar die is ook weer terug. In november de intocht van Sinterklaas en in december de kerstmarkt. Bij het toeristisch informatiepunt daar heb ik achter de balie vrijwilligers en stadsgidsen. En mensen die de website doen en mij helpen met de productontwikkeling. Want we moeten ook altijd nieuwe producten ontwikkelen. Dat zijn er ongeveer 35. Daarnaast bij de evenementen hebben we nog zo'n 200 vrijwilligers. En dan nog de bestuursleden en alles wat erbij komt kijken, zijn totaal 300 vrijwilligers aan ons verbonden. Maar bij het toeristisch informatiepunt ongeveer 35. Noem eens wat grote toeristische trekkers hier in Hattem. Behalve dan het Bakkerijmuseum, maar heeft vorig jaar iets van 60.000 mensen ontvangen. Dat is een open deur, hè? Ja. Ja, precies. De andere twee musea uiteraard. Maar ik denk sowieso de binnenstad als mooi toeristische attractie. Omdat het gewoon een oude handelsstad is. Hè? Het heeft prachtige gebouwen en wij zien het zelf niet altijd meer. Maar het is gewoon een hele mooie binnenstad. De haven is belangrijk, maar ook al de natuurgebieden eromheen. De Hattemers die wonen hier, maar kennen die eigenlijk Hattem wel? Ik zou eens een keertje willen uitnodigen voor de stadswandeling bijvoorbeeld. Ja, zo graag. Dat is echt een gemis. Heel veel Hattemers weten helemaal niet de geschiedenis van Hattem en de prachtige gebouwen. He, je loopt de etalages te kijken, maar je kijkt niet zo gauw naar boven. We zien het eigenlijk niet meer. Maar als ik zelf nog met een stadswandeling meeloop, je hoort altijd weer nieuwe dingen. Het grote spektakel is denk ik toch wel het Dikke Tinnenfestival. Ja, absoluut, ja. Dat wordt het spektakel van het jaar. Ja. Wat gaan we allemaal doen? Oh, wat gemeen. Moet ik dingen verklappen? Nou ja, wat natuurlijk al in de krant heeft gestaan, is dat de Kooi van Wassenaar weer in ere wordt hersteld. En het is mooi dat de Hattemers ook dat stukje geschiedenis mee gaan krijgen van Hattem. En ja, dat wordt echt prachtig. Met een toneelspel wordt dat weer teruggeplaatst. Wanneer op september? 22 september uit mijn hoofd? 22 september, ja. Veel succes. Dankjewel. Herman Rekers, u bent een van de oudste stadsgidsen hier in Hattem. Eigenlijk vraag ik niet naar uw leeftijd, maar ik wil toch graag even weten. Nou, als u nog 2 maanden wacht, dan is het 90. Wordt u 90 jaar? Ja. U bent, ik zeg al, de oudste stadsgids hier in Hattem. Hoe lang loopt u al hier? Nou, het is dus vanaf 1983. Hij thuis gaat zitten. Dan zie je niet achter de granen zitten, wil ik zeggen. Dan ben je met 14 dagen ben je onbekend, ook in een plaats zoals hier in Hattem. Ja? Dat is de reden geweest dat ik toen in het Bakkerijmuseum, dus eigenlijk, want daar is het begonnen, vanuit het Bakkerijmuseum, dus met wandelingen, stadswandelingen, ben begonnen. En dat doe ik nog steeds. Het hele, ja, het stratenplan van het echte Hattem, van de vesting Hattem, die is ongewijzigd, nagenoeg ongewijzigd gebleven, mag ik wel zeggen. Daaromheen, daar zit ook nog een stuk bevolking in. Daar is wel het nodige veranderd. En zelf, net wat ik u zeg, dus vanuit het bedrijfsleven waar ik dan de leiding mocht geven, dus aan een groep mensen, heb ik dus eigenlijk, ja,
Het moeilijk had ik, en dan komt het mooiste, en daar ben ik een klein beetje trots op. Op mijn 59ste jaar kwam ik nog in overheidsdienst. En daarnaast heeft u gewoon de stadswandeling gedaan hier in Hattem? Dat ben ik gewoon blijven doen. Ja, want dat is nog steeds... Het wordt wat minder gezien mijn leeftijd, daar moet ik eerlijk, heel eerlijk in zijn. Maar het is nog altijd zo, dus ik heb er erg veel plezier aan. En zolang ik plezier aan iets heb, kunt u me vinden. Ik ben eigenlijk heel nieuwsgierig naar leuke anekdotes. Kunt u iets wat zeggen, wat u ooit eens meegemaakt heeft? En bij de Franse school heet die kruidentuin, die Franse kruidentuin. En ik zeg altijd, in elke rondleiding die ik maak en over die kruidentuin praat... Daar leer ik van. En het mooiste verhaal daarvan is dat een mevrouw op een gegeven moment zei... Oh, moet je eens kijken, zeg, wat is dat dan? En dat was van dat gewone spul wat in de weilanden staat, van dat zuring. Dat was. Zij ging dat zoeken, dat zuring, dus in de natuur. Ging naar de drogist toe, liet het drogen, liet het verpulveren, verpoeieren. Deed dat in capsules en dat was voor een man. Die man had een dwarslesie. En die had een moeilijke stoelgang. En het gevolg daarvan was met deze ene capsule per dag dat die stoelgang redelijk was. Dat verhaal kwam over. We hebben net naar een lezing gehoord van Dolf Moeske. Het ging over Heuven. Ja. Was hij er ook bekend mee met deze ja, prominente figuur? Voor Heuven wist ik dus dat hij eigenlijk een soort grondslegger was van het Openluchtmuseum in Arnhem. Ik weet ook... dat het verhaal gaat, en dat heb ik vanavond jammer genoeg niet gehoord, maar dat is even weer wat anders, dat van de dikke tinnen 1,2 miljoen stenen naar Arnhem is vertransporteerd. Eigenlijk op advies van Heuven. Ik woon hier nu 55 jaar, geloof ik. Ja. Ik vind het een fantastisch stadje. Ik vind het zo'n mooi stadje. En elke keer wanneer we weer familie krijgen of kennissen krijgen, dan is het 9 van de 10 keer dat we wel even een uurtje nog even een wandelingetje maken door de stad. Ik wens u nog heel veel mooie wandelingen hier in Hattem. Dank u wel. Ik zou het bijzonder op stellen dus dat ik dit jaar dat helemaal nog af mag maken. Want dat is ongeveer 35, 90. Nou, dat zijn twee data of leeftijdszaken waarvan ik zeg, dat zou wel eens het besluit kunnen zijn voor mij. Maar... ik denk er heel vaak, zolang ik leef, aan terug. Dat kan ik u wel garanderen. Dankjewel. Ja, graag gedaan. En succes voor het ook met uw werk. Ja.